Ja, Ron Jans, hoe lang was Mattia Cassiere eigenlijk bij jullie in beeld al om hem hier naar Groningen te halen? Nou, onze scouts die kwamen al meteen in het begin van het seizoen met hele positieve berichten. Maar wij dachten altijd dat bij de jonge jongens van Ajax maak je best een kans om ze hier naartoe te halen. Maar ja, dit was zo wat een andere situatie met een speler uit Colombia die voor een goed bedrag gekocht is. En toen hebben we eens een keer gepolst en hij bleef eigenlijk maar goed spelen. En toen bleek dat stond wel op een kier. En toen hebben we gevraagd bij de zaakwaarnemers en zijn bij Matteo zelf terechtgekomen. Ja, hebben we gesproken en eigenlijk vanaf dat moment was het onderhandelen. En waren bij de partij van ja, dit willen we en dat is gelukt, dus we zijn wel blij mee. En waarom wilden jullie het? Ja, hij zegt een hele complete spits met een jongen die snelheid heeft, die goed weg kan lopen en dan kun je hem wegsteken. En we denken dat we wel een aantal spelers hebben die een steekpaas kunnen geven. Je kunt met hem combineren, hij wil werken. We hebben ook, en die Spijkerman heeft bij Ajax ook met hem gewerkt. Het is ook echt iemand als het gaat om druk zetten en je werk doen. Ja, dan is het ook een teamspeler. Hij heeft een enorme ambitie. We hebben ook, dat is zo mooi dat je met hem praat en met Danny Buijs en Henny Spijkerman erbij. En, ja, het gaat geen moment om financiën. Het gaat alleen maar over voetballen en ontwikkelen en beter worden en kansen krijgen. En nou ja, met beelden erbij hoe wij dan spelen en hoe de trainer, hoe Danny Buijs dat wilde zien. En ja, heel enthousiast. Ik wou nou zeggen, het is echt een spits die ballen front en uit de voeten kan eigenlijk, hè? Ja, dat is zo. Alleen, je gaat van Jupiler League. Want in de Eredivisie heeft hij wel minuten gemaakt. Maar nog niet zoveel. Ik geloof zelfs vorig seizoen bijna nul, zo'n beetje. Dus dat moet je nog wel afwachten. Maar hij wil dat laten zien en wij denken dat hij dat kan. Ik denk dat hij die stap makkelijk aan kan. Nou, makkelijk, dat bestaat niet. Maar hij zal alle steun krijgen. En we zijn gewoon heel blij met zijn komst dat hij ons team toch verrijkt. Ja, als je kijkt naar de spelers die jullie nu hebben, die om hem heen gaan spelen, kan het alleen maar een hele leuke combinatie worden, ook met een Leeds Doan bij wijze van. Ja, maar dat is natuurlijk iets dat je niet alleen maar zoekt naar spelers, hoe ze individueel in elkaar zitten, maar ook of spelers bij elkaar passen. Ja. En bijvoorbeeld, we hebben al kunnen zien dat Zeefuik en Doan aan die rechterkant, dat is gewoon een heerlijk koppeltje. En daar zal Cassiera ook goed bij passen. Alleen, ja, hij zal ook moeten concurreren. Want we hebben nog wel meer aardige spelers. Want ik denk dat heel veel spelers bij ons, zeker de jonge spelers, vorig jaar weer een stap hebben gemaakt en weer beter zijn geworden. En dat moeten we nou voortzetten. Ja, het publiek is ontzettend blij natuurlijk dat ook een Deo Fijsio 7 ook is gebleven. Hè? Dat is zo. Soms is het nadeel als je jongens vastlegt die er al zijn. Want de grootste investering die wij nu hebben gedaan, dat is vooral in het behouden van spelers. En zijn we met Pat ook nog druk mee bezig. Het zou ook mooi zijn als dat zou lukken. En dan zien we verder wel wat er gebeurt in de markt of we nog andere dingen gaan doen. Eén ding is niet duidelijk, we willen er absoluut nog een centrale verdediger, liever een linksbenige bij. Hebben jullie ook contact gelegd daarover? Want ja, wij lazen de naam Jordi Buijs eens een keer. Nou, op namen gaan wij daar gaan we nooit op in voordat er iets gebeurt. Dus het namen noemen, een name dropping heet dat tegenwoordig in het Engels. Ja, dat laten we aan de pers over. Nee, maar echt een linksbenige verdediger zoeken jullie nog. Maar nog meer spelers, nog meer posities die jullie zoeken? Nou, er zijn wel wensen, maar dat is nummer 1. En dan zien we daarna wel verder wat er nog gebeurt. Want het heeft natuurlijk ook allemaal met de financiële mogelijkheden te maken. Voor de rest is het best rustig op het moment. Hè? Jullie zeggen dat je met Sergio Pat bezig bent. Nou, Samir Mijsevic die wil ook wel een stap maken. En Tom van Weert. Hè? Dat was een beetje een rare situatie, hè, met Tom van Weert daar in Lissabon. Ja, ik zat toen met de familie op Mallorca een weekje. En dan lees je al die berichten van de Portugese kranten. En er is denk ik ook wel wat interesse geweest. Maar die was ook zo weer weg. En ik hoop echt, want Tom dat is echt een geweldige gozer. Ja. Dat hij niet te teleurgesteld is. Want dit was natuurlijk voor hem, trouwens voor ons ook, was het een hartstikke mooie stap geweest. Maar het was ook zo weer over. Jawel, maar ja, Tom van Weert heeft nog een jaar contract. Ja, zijn jullie van plan om dat ook open te breken en te verlengen? Of? Nee, dat gaan we niet doen. Er zijn een paar jongens in die situatie. Jesper Drost, Ruben Jensen. We zien wel wat er gebeurt. Maar zolang ze hier zijn, welkom en doe stinkend je best. En wat trots op Juninho Bacuna. En wat een prachtig mooie stap maakt die jongen. Hè? Ja, dat zijn we zeker. Hoewel we ook daar zoiets hadden van,
blijf nog een jaartje hier. Is goed voor jou, goed voor ons. Trainers die wilden dan ook graag met hem aan de slag. Maar het is een hele mooie stap, Premier League. En financieel moeten we ook tevreden zijn wat je hebt gekregen voor een speler die nog 1 jaar onder contract staat. Kan we naar drukke tijden voor Ron Jansdorp 1 september? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat vanaf dag 1 dat ik hier ben zijn alleen maar drukke tijden. Dus dat zal niet anders worden. Succes dan daarmee. Dankjewel.